Kellogg, Harvey Kellogg, schreef een briefje aan Willie White omtrent vaccinatie. De artiest van Willie White. Willie White bij de zoon van Ellen White. En is dat een lobby? Er is toen een geschiedenis van Advent Kerkie. Willie White bij de rechterarm, bakadi empa de James White dede. Willie White trom een rechterarm voor Ellen White. Dat wat ik alla sansa Ellen White bedoel. Willie White besabi. De artiest aan Willie White schreef. Ik hou uw brief aan mijn schreef die Kellogg. Dr. Kellogg. Ik hou uw brief van 20 januari in mijn hand met de vraag of ik u kan vertellen wat de houding was van mevrouw E.G. White voor vaccinatie. Ze beschouwde het als een verwarrende vraag. Ik kan me niet herinneren dat ze ooit zei of schreef dat ze speciale instructies had gekregen over vaccinaties. In mijn vroegere dagen sprak ze erover als iets gevaarlijks. En had ze mijn eigen ervaring verteld. Ze zei dat ik als kind volkomen gezond was, totdat ik werd gevaccineerd. En daardoor was mijn gezondheid erg aangetast. Aartje, luister. If Ellen White besaptak vaccinatie nou gevaarlijk sani. Ik denk Ellen White bemoedigt de werkers voor een vaccinatie. No, helemaal niet. Helemaal niet toch? Helemaal niet toch? Ik val het door toch? Oké, maar lees Godoro. Aan mij tak Godoro in een briefje. Moeder luisterde aandachtig naar het argument dat de vaccinatiemethoden waren verbeterd. En toen we op reis waren, werden we naar een grote stad gebracht waar de pokken woeden, de smallpox in het. En er werd gediscussieerd over de vraag of ik en mijn metgezellen, no Ellen White, of ik, amantaki, een of de metgezellen wel of niet moesten worden ingeënt, gevaccineerd. Artjes amantaki. Ze verwijzen naar zijn moeder, naar Ellen White. Amantaki, ze maakte geen bezwaar. En gezien het argument van artsen, dat het niet alleen voor onze eigen veiligheid was, maar ook voor de veiligheid van anderen. En ik en mijn medewerkers werden ingezet. Dus amantaki, dus if je leest dat briefje ook, amantaki, de artsen ook, Ellen White, die de man begint tak luko, de artsen begint de man tak luko, en ik noem om je veiligheid, maar ik ook om de sma veiligheid, want je kan de een drager, en ik zei mij tak dit tak, je kan een drager zijn van dat COVID-virus, je kan anderen besmetten, misschien ben jij gezond en noem maar op. Dat de man de overweging, Willie White overweging naar de metgezellen voor amang, de medewerkers, dat de man tegen vaccinatie, maar er staat niet hier dat Ellen White het heeft genomen, anders zou hij zijn eerste alinea tegenspreken. Ik volg het door ja ataki, die unu, ik en mijn metgezellen wel of niet. En dan ben ik om Ellen White, dan ben ik om ing. Ellen White nog die man, no antwoord, tak ja imteken of nee imteken. Ellen White, no make one besluit en no bemoedigt de man. En dat is zo, analyseer Willie White. Ze promoot een gezondheidsboodschap ook toe. Dan kan ik één ding concluderen. Na Alexander Betakikba, op in een vorige presentatie. Wat als je voor een keuze wordt gesteld door de overheid om COVID-vaccinatie te nemen en als je het niet neemt, kan je niet reizen. Een voorbeeld in mijn geval, mijn vrouw de natracé en kan de mimgomita vrouw of een vrouw moest komen met me. En om die reden moet ik reizen. Ik ben verplicht te gaan. Maar voor ik tegen vaccinatie. Wel, luister, dan ligt het aan mij de keus als ik het ga nemen of niet. Maar als ik het neem, heeft het niets te maken dat ik vertrouw dat die vaccinatie mij gezond kan maken. En meer denk je ook toe, dus naar mijn analyse, in het voor Willie White, de man tegen vaccinatie, omdat de man bebrieft dat de vaccinatie wil genezen, de man, of dat de vaccinatie bij de veilig. De man tegen vaccinatie om, voor nog dat trauma in probleem. Met andere woorden, een voorbeeld Daniel, op een keertje of we gaan kota wat tapsi go preden. Lanti taki luko, im teka vaccinatie, want if you no teka vaccinatie, if you go dape yo siki de man tapsi.
kau tak kita egi lanti luku minoti ka vaksinasi dan no igona tapsi go predak da herdor ukis corona. Suma de mau tak gida ma corona. De mau tak kayu. Wel de mau tak na de kerki man gida ma corona to inoshi de kerki me prati da en het soap sano. Lanti no om ik wou weg tegen de kerkie manu. Ivan gaat horen dat dus ik denk het was een wijs besluit op het moment dat Sademan Meki voor mek a keuze disi. Niet omdat de man bebrief dat vaccinatie odresi de man. Oké, mi denk mos kepa manja, maar aman dis na Wegener, dis na one of them ook toe. Amaki, but to fill one's body with death as means of warding off death is unscriptural. Amantaki vaccinatie is unbijbels. Het is niet bijbels, het is on-science fiction, omdat je vervuil abruru, je dotaski. Maar amantak wa mooi sanja, milop sa amantaki. Amantak ja, fadu contact de man etaklik argument, ap chain groep sa no wan vaccineer, o char a bigi groep sa vaccineer in probleem. Luister, als jij bent gevaccineerd en ik niet, hoe kan ik jou in problemen brengen? Onmogelijk toch? Want jij hebt die vaccinatie en ik niet. Ik moet juist in problemen zijn. Ivan had het toch? Maar samen tak ook toe. Amantak temiluka hertori voor vaccinatie inatendati. Hij gears a Roman Catholic Inquisition. Amantaki, without expression, any opinion as to the value of vaccination, it seems evident that such language as this breeds the very spirit of Roman Catholic Inquisition. En ubeshengba pa Bill Gates, want chara COVID-19 kona ina climate change sani. En usap taki, amang baka a climate change na the man himself, Papa Francis. Voilà, Dorita? Oké, udoro a slide. Udoro een belangrijk slide dan. Ik denk dat we horen, ja, want dan moet ik de vragen. Dus ik kan of heb je nog meer slides? No, more slide. Het want to slide. Maar dit is belangrijk. Okay. Ja. Dit na sabra na Lucas betaki di uluka video tak voor Walter V. Ja. Sa a vaccinatie, a RNA vaccinatie edu. This ano wada taki luku suma etaking. Stephen Hodge of Karama, president of Moderna. Arki samantaki. You could ultimately use RNA to express any protein and perhaps treat almost any disease. Maar dat nou erg zo ete, da arki samantak nese. Amantaki, RNA is the software of life. Is the software of life. Bige denki in termen van een computer. Sawan software e doen aan een computer. Koko na volgende. Wat jij kona in context. Look in a context sa Amantaki. Amantaki is na president voor Moderna. De man zei make vaccinatie. Look sa may tak voor eigen vaccinatie. Why are we so passionate about the messenger RNA? Moderna president Stephen Hodge asked the attentive audience. It starts with the question of life. He explained. And in fact, all life that we know flow through messenger RNA. In our language, RNA is the software of life. Nou, look, wat er explainen, want er leggen uit. Amant is leggen uit. Ik maar hoor. Website dat ik kan go checken. Amantaki. RNA is like a memory stick. Hoor recalls. Explaining to software billionaire Dietmar Hock. You can just plug the memory stick into the body. It reads all the information, makes any protein you want, and the body cure itself. Met andere woorden, na RNA vaccinatie, de man kan control you. De man kan dus sadema wani, na nga cellen reageren na in your skin. Ivan gaat horen toch? Dus luister, ik hoef geen grote medicus te zijn of scientific of wat dan ook. Ik hoef dat niet te zijn. Maar een feit dat de man die schreef, leg me uit dat ik een memory stick. Je moet spoita sangona in je broeder. Brada, geloof me. Dan moet ik dom zijn om gewoon als een maklammetje ja te zeggen zonder een weerwoord. Zonder voor actie vragen. Luister, if de man, dat de man kan make you say you want to talk, want if de man pota sangona in je broeder Daniel. Dat de man kan bepalen, ook tot al ik sa uyerik batak ei kenk you de. En niemand moet me komen zeggen dat Asanja ne kenk you DNA. Of ano apwa effect kan dan kenk you DNA,
maar de opdrachten sa ADNA gi asking erna aqua invloed op de opdrachten vervoer de opdrachten dat uit. En we moeten dan 2 keer nadenken over dat soort zaken. Oké? Sa vaccinatie doen in het verleden, die switch want to foto's. Dit is gehaald uit dat boek Horrors of Vaccination. Je want to sa vaccinatie doen en de man taki inaten dat die vaccinatie keer morosma dan vaccinatie geneesma. Je ziet het tori, man anu ekoti, baby edede, chinengere edede, vrouw edede, omes mij edede vaccinatie. En dit is bij de one petitie, a boek discretie, die a president van Amerika na inaten dat die omes ma last de libi vanwege vaccinatie. We kunnen COVID-vaccinatie dadelijk maar rond af, brada. COVID-vaccinatie. Je ziet een dame na blakka wiri na ina mindri. Voor teru dadelijk. Maar wasanipsa. Je ziet een dame, een lichte kleur dame. De man taki op 17 december. Akisa vaccinatie, a Pfizer vaccinatie. En a kon dede, kort baka dati a kon dede. Dat sa de man do. A dame na a foto voor 21 december. De man pot a dame dat lekwa replacement voor a dame sa kon dede. Je vallen gaat horen toch? Voor doelek a dame de na Libi. Maar sa de man doen, dat de man vergelijkt de foto, dat de man zegt, nou, na twee verschillende vrouwen, ja, en een vrouw. Peatra vrouw de. Natuurlijk mensen, je kan je informatie gaan halen, je kan onderzoek, mi onderzoek, mi op video, mi op alasani. Mijn overtuiging, die vrouw is overleden. Want video de ook toe. Fushi, duidelijk, per afro je hoort toespraak. 17 minuten nadat ze die vaccinatie heeft ingenomen. Abe hoorwan toespraak, abra a vaccinatie. En kort baka dat hij terwijl hij taki afro vadon flow. Afro vadon flow. Je volgt het door en baka dat hij de man tak afro dede. Maar dan gaan de man ochara afro kona in a publiciteit. De man tak omensani. Oké, Noorwegen. In Noorwegen. Pfizer vaccine worry Norway as 29 elderly people died after taking shot. We zien dat want to biggest man in Noorwegen. Kort baka die de vaccinatie. De man dit. Luister, dit geeft stof tot nadenken. Sa denkatori ministry edu, we give you a reden voor je kan denken, abra a keus sa je omeki. Unu no bepaal je keus. Jij moet jouw keus zelf maken, maar wij willen jou zeggen, luister, als jouw immuunsysteem zwak is, if you niet gezond, if you niet libi gezond, teo teka vaccinatie, akadewa gevaar you kan dit. En je ziet in januari. En we zien, Pfizer reageert op het stand van Noorwegen en artisa de mantaki. We are aware that the deaths have also been reported in other countries, but do not have full details of this yet. Norway's Medicines Agency said there are also differences between countries in whom is prioritized for vaccination, and this could also affect the reporting of side effects, including death. Mensen, laten we nadenken. Artisam Sajabaka. De man taki clarifying claims around Pfizer vaccine deaths and side effects. De man is nou, een man verdedigt aan Pfizer vaccine. Dat is een man taki. Social media users have been sharing a post that makes several claims of serious negative health effects from Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine, including that 6 people died during late-stage trials. Dat is een man taki. Their claims are partly false. 6 people did die during the Pfizer BioNTech vaccine trial, but only 2 of them were given the vaccine. Luister mensen, ik hoef niet alles te lezen. Aan mij gaat toe, dat luister, 6 maar dit, maar toesma kisa Pfizer vaccin, maar toesma dat dit toe. Dus nou, ik leg me uit. Vader contact desma kisa vaccinatie, wie is na 2, wie is na 1. Luister, 1 leven is al te veel. Maar desma dat doet dit. Sang a vaccinatie doen de man, make the man did it. Daar is de moutaki. No, the other 4 were given a safe placebo solution of salt and water. Dat vader contact desma de, dan moet je met een verklaring komen. Je volgt het door dit. Oké, die is dit na semtori. We skip die. Oké, bedenk dan Mika Deltekba Daniel, je hebt de presentatie gezien mensen. Er zijn mensen gestorven na het innemen van die Pfizer-vaccin. Maar we zien ook toestaan aan gezondheidsleer elect minanga je uit dat minanga je moest leven een gezond leven. Want leven sa unu ekari a gezondheidsreformatie
voor boosten immuunsysteem, voor libelik van wani, zodat minanga je kan dit gezond en wel. En mocht het zijn, if je besluit toch voor de vaccinatie, sap dat het immuunsysteem voor je tranga zodanig dat ano apwan tranga effect op je, voor make you kolou, of voor make you dit, of voor make you ziek. Dus mensen, denkt goed erover na. Zo besluit je om Mickey. Wees je, no vertrouw aan zaak. Minetegi ook te vertrouwen aan zaak. Maar wanneer mensen jou dingen gaan geven die rechtstreeks in jouw bloed komen, luister, denk goed na over jouw leven. Het is jouw lichaam, het is jouw leven, Sagadogio. En uiteindelijk, je hebt verantwoordelijk voor leggen af, vismas ragado, tegado wat de Bijbel taki. Wie God stempel schendt, God zal hem schenden. Amen. Dank u wel, Barawada. Het was heel informatief, natuurlijk. En ik ben dankbaar die informatie. Ja. Barawada, ik kan stoppen aan Sanifi, aan PowerPoint. En ik denk dat de mensen hebben, ik zou zeggen, de mensen hebben genoten, maar ook toe, het was heel informatief naar de mensen toe. So, ik vind Taki Barawada en team, en wij als Denkatori Ministry, hebben u dan, hoe zal ik het zeggen? Ugia informatie nou omtrent de Sansa Barawada Taki. Nou, morgen gaan we dan door met onze tweede presentatie. Het wordt gebracht door Broeder Vroeg. Ik heb zelfs geen vragen, want het is duidelijk voor mij. Shitaki, het beste is om nature te gaan, natuurlijk te gaan. En asati om motiveer minangayu uno immuunsysteem, guys. Omdat ik gado mek uno tak askin zelf kan fighten in en ik moet jammerlijk zeggen, guys, dat er, want mijn vraag is ook, waarom promoten we jou niet over gezonde voeding, gezonde levensstijl, maar zoals de mij hebben noemen, vaccinatie. En dat is mijn vraag geweest in die hele periode hier. Ik was sinds 2019, die Asanipsa in 2020, die COVID kon. Vanaf het dat die moest men gezonde levensstijl promoten. Maar de man doet lobby one. De mij promote vaccinatie. Waarom promote je geen healthy lifestyle? En dat is een hele kwalijke zaak. Dat nou een minpunt give me voor jou. En trouwens, vanaf wie give me betekent man bij mij vertrouwen jou. En je weet uitspraken van Bill Gates weer dat allemaal kirisma. Alles soort beste mensen, deze mensen willen ons letterlijk vermoorden. Op een manier sanobung. De man wan kier unu someshere. En ik blijf het zeggen. Jere de mij tak ja, ze gaan COVID gebruiken voor kier unu luister. De katak sa de wani. De no man kier unu. Weet je wat? Ze willen 500 miljoen mensen brengen hebben op deze aarde. Dan moet je wat zeggen. Ga je 6,5 biljoen mensen gewoon zo snel kunnen vermoorden? Denk een beetje logisch na. Is wat de man doen? De man doen voor de maka doen gedekt. Zo beste mensen, je hebt het gehoord. Ik hoop dat je leren van Sambaka. Kan je barani wat kwasa ook te barani wat kwasa niet? Nou, ben je duidelijk. Oké. Bro, vroeg wilt u nog misschien wat zeggen? Nou, misschien is het goed om te reageren op het punt van de WHO. Waarom benadrukt de WHO, de World Health Organization, de Wereldgezondheidsorganisatie, waarom benadrukken zij niet een gezonde leefstijl? Ja. Nou, dat is een beetje achterhaald inmiddels. Het is bekend geworden waarom ze dat niet doen. Big Pharma subsidieert hen heel zwaar. Wauw. En dan is het natuurlijk moeilijk om dingen te gaan zeggen die tegen het belang van Big Pharma ingaan. Kijk, als jij gaat zeggen, een goede leefwijze, een vegetarisch dieet, goede hygiëne, goede sanitaire voorzieningen, beweging, zonlicht, frisse lucht, veel water drinken, al dat soort zaken, geen alcohol, geen tabak enzovoort. Kijk, als je die dingen gaat zeggen, dan is jouw immuunsysteem zo sterk, dan heb je echt geen vaccin meer nodig. Gaat Big Pharma dat leuk vinden? Dan is het even jou miljoenen, tientallen miljoenen subsidie. Jij moet je mond houden.
En dat is ook met de media, die miljoenen verdienen aan reclameinkomsten. Media, ook Facebook, maakt zich daar schuldig aan. Als jij iets verkeerd zegt, ze sluiten je eruit, ze gooien eruit. En media ook. Kijk, nu zitten we met het probleem dat een handjevol mensen beheerst de publieke informatie. Er zijn maar 5 of zo die de massa van de wereldcommunicatie beheersen. Nou, dat zijn gewoon de miljardairs aan de top. Hè? Bill Gates is één van hen. Hè? En is ook een fix aandeelhouder in die Big Pharma-industrie. Ja, die laten niet toe dat mensen gaan schrijven tegen dat vaccin. Hè? Maar we hebben ondertussen met onze studie erg veel dingen achterhaald. En het aantal, het is één lange geschiedenis van doden en gehandicapten die daaruit tevoorschijn gekomen zijn. Dus laten we nou even de zaken openlijk en eerlijk met elkaar bespreken. Oké, dankjewel bro Vroeg. Ik denk dat ik nu de vragen ga nemen van Facebook. Guys, hou even nog patiëntie. Mwambara taki Timothy, Gil, Gianni, Nelly en Amataki. Want ik denk dat jij als herderschapen opvoedt is mooi om ze bewust te maken. Maar als godsgezalfde moet je ook de strijd aan kunnen. Vooral als het ten voordeel van Gods volk is. Amen, amen. Praise God. Want zuster Taki klopt helemaal eerder. Kijken wat je eet en drinkt. Door meer of mijn zelf gaan letten, ziet de arts mij niet waar er zelf wordt gevraagd als ik niet ziek word. So, dat is een hele mooie insteekje. Zoals man ik wat omdat de man safari man behandeld is. En laat me jou zeggen, guys. God is, en broer, wat heeft het mooi gezegd. God heeft ons lichaam zodanig gemaakt dat het lichaam zelf zichzelf kan herstellen. Denk even na. Ik kot die vinger. Zo is in de pot next. Kun je was die groen. Kan je is krima mananga watra. Fosiri ke tamarisha san tapu fa atapu. Askin serefi kan bouwen aan mijn systeem op. Isabi? Dus heel goed ingezien Milobisisa zuster Nofila Heinz. Attack Morofara, ja dat klopt. Dat probleem had ik ook. Hardlevigheid, terwijl het probleem was weinig water. Isje? Asa ontdekking. En dan pak je aan en vandaag en afgot ik nog een detox sotsani. En Daniel, voor reageer even te passen. Ja, wat als ze een medicatie of medicijn, abetik een medicijn in, sabo lip een side effect, ja, sabo ap een side effect tap een systeem. Abo de overbodig belast die als kind op. Zuiver. Thank you, Barawada. Bara Patrick Nioli. Ja, zo amaning. What about the voedingsstoffen? Guys, dit is nog een vaak belangrijke vraag, denk je. Ano mi denk je? Dit is nog een vaak belangrijke vraag. Sommige wat kita pasandi. Denk de E-nummers aan de want. Moeten we ook kijken naar de E-nummers en de voedingsstoffen wat we ook gebruiken wanneer we dingen scopen? Natuurlijk. De mekaar ding en eigenlijk naar additieven, ze vallen ook onder additieven. Ja. Kijk, het is tricky, het is een beetje tricky omdat Seipsa in bepaalde country de man op een bepaalde percentage de man mag vermeld op de verpakkingen. Dus dat want taki, zo lees je de man op de E-nummers, de voedingsstoffen in een product, maar het staat niet op. Dus wie zo leest de ingrediëntenlijst, in maar het zit erin, maar omdat het een bepaalde hoeveelheid is, had je minder dan naartoe gestaan dan de man naar vermelding. Ik volg het door. Dus minder, ja, dus ik hoop dat je me begrijpt wat ik bedoel. Maar natuurlijk, wat we moeten doen, look, in het verleden, misap, wat lees met ik met Daniel, voor stukken de E-nummers. Ja. Omdat je bepaalde E-nummers zat op plant-based, dus zeg moeten uit de natuur. Maar je hebt er E-nummers zat synthetisch, maar je hebt er E-nummers zat ook dierlijk. Ja. Je volgt toch? Vooral if you bijvoorbeeld you know, een vegetariër of een vegan, dan moet je ook kennis hebben met bepaalde E-nummers. En zo lees de man, je pot dat E-nummer, maar de mij pot dat benaming voor een E-nummer. Ja. Je volgt door dit toch? Want alle E-nummers op one ning. En zo lees je E-nummer, maar als je een ning. En je moet weten al, zo'n ning, na zo'n sani, na zo'n E-nummer en na zo'n product. Is dierlijk of is plantaardig? Het is belangrijk dat we daarop gaan letten. Maar natuurlijk, het beste sani na go natural. Amen. Misschien was je dat natural pot on power. Dus dat wat ik natural na ahertori. Amen.
Zuster Shani heeft net gezegd, want broer vroeg ik had die vraag gesteld aan zuster Pikitaki, waarom niet? Ze maken geld met Big Pharma. Ja, Pharma met money. En ik geloof dat er een link is met die junkfood-industrie en die farmaceutische industrie. Want de mij giatori, hoe je kan gewoon junkfood kirus refi. En ik heb me ook eerlijk gezegd, ik heb me ook een aantal keren schuldig gemaakt. En mijn ook Korea, want je ziet ook barawara, mo gimme egitori. Mijn nyawa tupis, mitak mitak wat weer tupis. Ik greedy me. Bakadati humino firbu mitak boy sa mi do yong. Agis like na sondu mi sondu. Ya shi lobby wan solisi mo se ler fu den sani. Two double piece mi nyang. Nyawa ice cream, nyawa snack shake net tapu. Soso buria. Dus je shi junk food strefi na zeer gevaarlijke sani. En mino tegi you tak inom. Oké, mino motiveri ook toe voor junk food. Maar solisi kan je op sani wango teswan sani. Dat weet ook. Het gebeurt. Het gebeurt. Maar maak je eten zelf. Dat is het beste wat ik kan zeggen. Maak je eten zelf. Want je weet niet na asa de mij bori. En ik denk allemaal ja, me je schuldig eens na asanati. Guys, als er niets meer is, dan wil ik tegen you taki Apuan blessed day morofara. Dit is onze, we hebben taki leren ons samen. Het was wel lang, maar uri taki om die lockdown nodig. De man aan doen, de man aan magwa straat. Dus hoe ik het kogia informatie ja, want we weten niet, daarom recorda san ook toe, want we weten niet of de man kapuru, want we lezen barawada, we potwan san abrawan datra, en mi hier Facebook naar de toezus maar samen bij abi, Facebook pure wahed, niet eens een waarschuwing, niet eens een melding, gewoon maar pure. Barawada fosu tapu, melde de man taki sa Facebook sa ibe laatste, ibe share na uno. Het is maar even. Dus opnieuw? Zeg je maar even, zei je die de man bij kon maken wat ze hebben gezegd over wanneer men dingen shared op Facebook, wat men met ons gaat doen. Even share, give them a low san. Oh ja, klopt. Oh ja. Yes. Oh ai, de datra bij ap, mi denk ik een symposium of van elkaar, een workshop of sang. En sami denk ik de man nodig bepaalde key persons uit naar een platform voor bedelijk panel. En one of them man bij de one of them top man voor Facebook. Meneer heeft na eigenaarsrevi als CEO voor Facebook. Maar die man was daar namens Facebook. En de man taki alle negatieve propaganda met betrekking tot vaccinatie, a COVID-vaccinatie, de mij blok je aan direct. De mij potigo na laatste voor a lijst, dat want taki voor a search, dat want tak te je oppose wan sani. Dus maar voor je kan dit dagen of jaren bakada doki sasan voor je. Dus jij komt niet op de eerste lijst meer in een search voor de man. De man tak sa de mo do baka if je tam post en if je den groepen pe adverteer sani ko tak je ser sani je promote san voor ser sani. De mij puri voor een platform dat die. Je maar adverteer more na de man. Dus met andere woorden, sa de ma etaki de mo censureren alle man sa tegen vaccinatie en een man me qua uitspraak een man taki we willen alleen officiële berichten van WHO op Facebook zien. Je volgt het door toch? Dus die meer story dat Mila Fuptje zo denk oké, dit is de richting waarop de mensen willen gaan. Voor uiteindelijk die informatie staat. Dema one make you kiezen. Maar met tangi dat toch op ik doe asandisi. Tjare komt je gebalanceerd. Wat ik wil zeggen, er is ook een gezegde Daniel. You are what you eat. Je zei hier ooit. Meer omelezi. Je bent wat je eet. Laten wij ervoor zorgen om goed te eten, gezond te eten. Maar ook, je neemt niet alleen voeding via je mond, maar tramek is door een infuse ook toe. Tramek is spuitje naar de sandati. Laten wij opletten. Laten wij erop letten wat we in ons lichaam nemen. Want uiteindelijk, te je ziekie, te je nier falen, te je lever falen. Je hebt een biggie probleem. En we hebben het gehoord van Walter Feit. Laten we mensen erop letten dat het booster-systeem en hoe Dusagadoani. En met Kutambri die Jezus, want zijn bloed is nog steeds sterker en krachtiger dan COVID-19. Amen, dankjewel Barawara. En we gaan tegen desma, voor desma sa tank om te eindes. Het is wel 2,5 uur, dus geef jezelf een warme applaus dat je tijd voor Arki zo lang. Ik denk dat je maar actie René met ben. Beste mensen, u gaat straks van me horen hoe laat we morgen door zullen gaan. Ik denk niet dat we dit keer wel zo laat zullen gaan, maar ik denk dat misschien eerder in de middaguren. We moeten kijken. Want dan gaat broeder vroeg dan presenteren. So, guys, ik hoop dat je weer wat hebt geleerd. We zien
dat de Adventkerk tot de dag van vandaag predikt over gezonde levensstijl. Omdat God ons vanuit zijn woord heeft gegeven, garagura inspiratie. En dan aan de onderwang, je hebt een los maar ook toe, los voor Adventisten, je hebt een los maar in grond tapuno ook toe. De mannen zijn niet eens gelovig, maar de man is je a belangrijkheid voor een gezonde levensstijl. Amen. So, we danken ieder die meegeluisterd heeft en met God bless you. En share dat video gamoro fara. Op YouTube gaat het wel niet zo lang zijn, dus niet 2 uur lang. U gaat het zien, er gaat deel 1, deel 2, deel 3, deel 4 zijn. En ja, we dat met God bless you gamoro fara. En laten we dan het volgen. Brada die kan doa genoeg voor bless u na een slotgebed. Hi, brother Daniel. Volgens mij was slotgebed. Wil ik jullie alvast bedanken voor jullie inzet. Yes. Het was een heel goede studie op zich en ik heb heel veel eruit geleerd. Prijs de Heer. En ik dank de Heer dat de Heer jullie wijsheid heeft gegeven om dit alles in elkaar te zetten. Ik hoop dat deze boodschap dan duidelijk geweest is voor ieder en voor ieder die daarna gaat luisteren. Amen. We adviseren niet, we hebben niet gezegd dat je het moet nemen of niet moet nemen. De keuze ligt aan ieder individu. Yes. Maar wat wij doen is, wij geven slechts de boodschap en het ligt aan iedereen wat hij of zij wil doen. Yes. Dus dat gezegd te hebben, laten we ons hoofd buigen en de Heer danken voor deze studie en ook de dag die we hebben gehad. Yes. Almachtige God en Vader in de hemel, wij danken u, o Vader, dat u met ons geweest bent. Wij danken u dat u deze studie heeft mogen zegenen en dat u ook de broeders de wijsheid gegeven heeft om deze studie te kunnen prediken via deze live platform. Wilt u ons verder leiden, o Heer, in uw woord? Wanneer wij ook studeren, geeft u ons de nodige tools, o Vader, om bepaalde dingen te onderzoeken op internet, o Vader. Mogen uw Heilige Geest inspringen en ons de waarheid blijven geven en wijzen waar we de juiste informaties kunnen vinden wanneer wij die nodig hebben, o Heer. Vader, leidt u ons veilig. Zegent u elke kijker en degene die ook zal luisteren, Heer. Mogen u ons verder leiden en mogen u ons een gezegende avond geven. In Jezus' naam. Amen. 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 Alright guys, ik wil u zeggen fijne dag verder, fijne avond verder met Mek abroeder voor Jezus de naar je tapu. Blijf bidden, hou je isabitok. Hoor je weer die mondkap vooral tegen strati. Maar leksa de matak ook toeschreven, want dat nou maar voor jas schreef taki a mondkap se viveren tum silanga. Dat is ook een probleem. Dus bijna het is Lukono, sami want tegen actie garo me garo geweest, hè? Want moet tegen eerlijk, solliciteer me vooral te me wat lange afstand. Hoe me met tapping, want anders je solliciteer maar je ook toevoegen aan mondkap. Dus guys, draag het wanneer je het moet aantrekken. If je komt tussen maar wearing, maar if je wakker gewoon naar strati in afwearing. Dus ondertijd dat je doet, je broko de wat maar, aichago. Kom ik kwasa even. Dus Sayutaki is heel belangrijk, Maar overal zijn de actie, een symposium, zijn de man behoren, de artsen bij elkaar. De man bij zelfs een militaire macht bewoorden, vertegenwoordigen. Dus een man voelt lekker bij dat ook toe. Ze moet zorgen ervoor dat de vaccinatie gaat op veilig zijn en noem maar op. Maar ze valt me op, in een meeting, de man best doen schema kandra, niet eens 2 meter, de man behoort 2 meter afstand. En de man best doen een heerzaal. Sam missie, no half de no beweer mondkap. Ik zeg niet dat je het niet moet doen, maar ik zeg Daniel Taki, ik ga ook je wijsheid. En weet dat je zuurstof nodig hebt. No blokka no zoveel tomsi. Zet het dan misschien onder je neus. Maar make zuurstof flow in je broeder, zou je ski afgenomen. Alright guys, hey guys, have a nice day. En may God bless you, lobby wang. En ik wil zeggen tot morgen met Gods wil.